Het slot uit het boek 30 dagen oorlog, waarvan de eerste druk het licht zag in het najaar van 1940, luidt als volgt. Rondom mij is de praal, de weligheid der Brabantse heuvelen. Over die heuvelen, zo heb ik vroeger gezegd en geschreven, moeten optochten gaan van ridders in goud en rood op blinkende paarden, van gilden met feestfanfares en wapperende vlaggen. Straks zullen daarboven de zomeravonden weer hun wijdse luister ontvouwen. Wolken zijn dan als wandelende bergen. Langs top en flanken vloeit koperglanzig het licht, dat wisselt tot vermiljoen en paars, met wonderlijke schakeringen daartussen, van otterbruin over wijnrood tot parelblauw. Gij zou Rubens en Rembrandt uit hun graf willen halen om de penselen te dopen in die rijkdom van kleur en heerlijkheid. Beethoven moet terugkomen dat hij schrijven de grootste partituur der wolkensymfonie boven het land van zijn vaderen. Deze hoek van Brabant, waarover ik uitkijk, is maar een klein, nog allerschoonst fragment uit het welgeschapen geheel dat met zijn vijen polders en rulle zandgronden, zijn meersen en zijn heidevelden, zijn zwellende akkers en bloeiende gaarden, rust in de omarming der duinen aan de Noordzee. Ontelbare waterlopen dooraderen dat geheel en weerspiegelen de veranderlijke hemelen die er overheen trekken. Het is een lange vlakte, zacht oplopend naar het zuiden, beheerst door hoge torens waaruit muziek borrelt van klokken en bellen, terwijl blanke meeuwen en donkere kouwen fladderen om de transen. Drie oude kaarten, bij het eerste luchtgevaar in de kelder geborgen en thans weer opgehangen aan de wand van mijn werkkamer, brengen het woongebied van ons volk in tekening. Voor de zoveelste maal doorkruist mijn geest dat gebied van noord tot zuid, van west tot oost. Hij verwijlt bij de zeekust en in de binnenoorden, zwerft de randstreken af, zoekt steden en dorpen op, waarvan de ernst of de vriendelijkheid, de drukte of de rust, kleur en klank en geur hem bekend zijn. De geest is een wandelaar, die mijmert, peinst en wikt, maar hij heeft het hart tot gezel, het hart dat zingen wil. Wat de geest aanvoert op zijn tocht, vertolkt het hart door de melodie van het woord. O mijn land, mijn Dietse aarde, in uw lieflijkheid en in uw ruigte, in de tinteling der zon doorspetterde vochtige luchten, in de somberheid der misten van het noorden, met uw wijdheid en met uw innigheid, met alles wat de schepper u schonk en met datgene wat de mens u bracht, vrochtend en bouwend uit de echtheid zijner natuur als mens van noordelijke herkomst. Land van water en wind, van duin en moer, zavel en klei, drasland en woudland uit de oertijd. Land van grachten en dijken, bruggen en sluizen, van sierlijke iepedreven en dromende wilgenkanten, van molens en holle wegen. Land bij de grijze woeling van het Mare Germanicum, voorpost ter wereld van wier uiterste grenzen de Vikings kwamen met hun snelle snekken en hun skaldenliederen. Nog leeft en werkt binnen uw kwartieren de mens die waarachtigheid des wezens erkent als het eerste gebod voor zijn mens zijn. Een heldere kracht is in hem, herinnering aan het koele en blonde dat overglanst de oorsprong van het volk op uw grond. Zijn waakzaam oor beluistert de vloeden die u ombruisen. Zijn oog volgt de lijn uw torens, klimmend als masten naar wolk en ster. Uit zijn hart springt de roep, waarin verzuchting is en wekkende drang. Laagland, voorland, schip dat verzakte, hef weer de blanke boeg in het licht. Tuur heeft geslagen voor de vaart in het heden. Reis met uw volk omhoog, vaar schoon, vaar koen. Wij gaan terug naar de poëzie. Voor eerst herdenking uit de bundel De Verslagenen, 1965.
Waar zijn de kampgenoten uit jonge jaren? Waar zijn ze die vol drang en ijver waren? Waar zijn de koppigen en onversaagden? Waar zijn de koele hoofden, de bedaagden? Waar zijn de makkers al van het eerste uur? Een eregroet aan hen die dapper vielen, zij onder het loden kruis van zorg en pijn, zij onder het lood der ongerechte wet. Een groet over de bergruggen, de zeeën, aan wie hun dagen slijten in ballingschap. Een derde groet klinkend langs droeve muren, aan wie gevangen zijn. Ten lange lest, in steden van gevloek of wel verwijten, een donkere klacht om de verloochening van het heilige begin door menig een. Het is avond weer en ik zit alleen, de harde pijp geklemd tussen de tanden. Ik zocht ook vandaag de vriendschap van weleer met aarde, lucht en licht, maar vond ze niet. Want zie, een vreemdeling ben ik geworden, als gast geduld in het eigen vaderland. En waar ik wonen mag, ver van den stroom zo fel bemind, mijn schelde wild en blond, blijft steeds de lucht mij vreemd, niet minder dan de trage licht, de zwarte sintelgrond. Nu komt de nacht. Ik heb den strijd gestreden van weinigen voor allen en verloor. Verloor? Wat heet verliezen als de kracht die eenmaal hart en geest ten strijd bewoog nog zuiver brandt binnen haar diep domein? Slaapt vredig, vrienden, die met lijf en goed uw trouwen hebt betaald. En gij, getrouwen, ter wereld toevende, wat elk van u ook moet ontberen, doet mij na. En vouw de handen samen tot een dankgebed. Dankt voor het geloof dat uw jonkheid verblijde. Dankt voor de durf van het mannenleven om het vaandel hoog te dragen in zware tijden. Dankt voor de wonden die de campus sloeg. Dankt voor de stille, de verborgen zegen. De klok heeft 12. Ik doof de lamp en tuur door het raam naar buiten, naar den zilveren boeg van het maanschip, drijvend over zwart gebied. De gedichten welke thans volgen, zijn te vinden in de kleine verzameling Ad Vesperas, aan het eind van het boek Gedichten 1918-1967. Land, mijn liefde. Ik denk, een ruig stuk oever, met verwaaide nesten in tafschild verdriet, met de weerbarstigheid van kromme, geteisterde knotwilgen. Ik denk, de schepen, de gaande en kerende, springen der golven tegen hun zwaarden, het jollen gedans en het rustig saluut waarmee de schipper mijn zwaaien beantwoordt. Ik denk, den zingzang van wetsteen en zeis in de meersen beneden de dijken. O wakker geluid, weergalmen telkens opnieuw door de trilmuziek heen der zomersabelen. Ik denk, een heuvel in zuidelijk Brabant, de wolkendrift ginder bij het orkestrale licht, de snelle fonkelgloed van een fazant die tevoorschijn schiet uit het heesterhout. Ik denk, een optocht met reuzen en vendelieren, heel het antiek arsenaal dat levend wordt voor een uur, helmen en harnassen, pauken en vijvers, het vaandelspel straks, als het flakkeren van veelkleurig vuur. Land waar ik kind was en groeide tot man, stroomland zacht klimmend aan ene zijde, naar het landschap van Breugel den Ouden, land mijner liefde, zo vind ik u weder. Ik die verdreven het leven u slijten moet onder den mijnrook, in doren het ronken van helse machines, mijn ogen gericht op koeltorens, steenbergen, ijzeren bouwsels, en tracht ontkomen in dit gedicht.
scheiding der werelden. Wereld van de valse goden, van eendagsmachten, waan en schijn, ik heb een zwaard gezet tussen mij en u. Anderen deden zoals ik, honderden of enkele maar. Niet het aantal der zwaarden telt mee, slechts de kracht van het staal waaruit zij werden gesmeed. Wereld, gij daar, ik wil uw woordgesnor niet horen, uw voze vertoning niet zien. Wat gij vooruitgang noemt, laat me koud. Ik herken alleen den opgang, versta dit goed, den opgang van mens en volk. Ik wijs uw aanpassing af, die nooit anders is dan aanpassing benedenwaarts, in omlaagdrukken van het eeuwige naar het vergankelijke, van het gave naar het ontwrichte, van het grote naar de middelmaat enzovoort. Ik walg van de walmen uit uw mengpot, ademen wil ik in een zuivere lucht. De platte paden uw gelijkmaking zal mijn voet nooit betreden. Ik huldig mijn God in de ordening van het geschapene, loof hem in de harmonie die het verscheidene tezamen bindt. De enkelen en ik, wij blijven aan deze kant. Ieder een wachter bij den schat ons toevertrouwd door geslacht na geslacht. Bij de dingen die zijn van altijd, geworteld in den warmen grond van het leven, gericht op datgene wat eindloos het leven overstijgt. Wij zijn de minderheid, de tegenstand der weinigen, stil en hardnekkig, die het brallen van uw menigten maakt tot een ijdele wijd, verwaaiend met een wind, uw faam tot zand dat wegstuift in zee. Tussen ons en u staat het zwaard, kruisvormig gevest, de snede vlijmscherp en de spits een ondoofbare vlam. Late psalm. God is geweest, zeggen ze elkander na. Zij wilden hem vatten met hun verstand, maar hij was te groot. Toen werden ze boos en verklaarden, God is dood. Werden trots en zeiden, de wereld draait zonder hem en wel op volle toeren. Levende God, de trotsen hier maken tot spot mijn vast geloof in u, die zijt van de eeuwen der eeuwen en onveranderd blijft altijd. Roep ik uit wielende diepten u bij en klinkt mijn stem in het rumoer teloor. Ik weet dat ergens u bereikt. Dit ergens, mij verborgen thans, doet ooit zich open, waar uw licht verbrandt wat aan me duister is, waar gij de schuld neemt van mij af, nog meegebracht over het graf, en ik, barmhartige God, mag één zijn met uw lichternis, uw ongemeten luister, Heer, waarvan op aarde ik zie en prijs een weerglans, ook in het minste blad van boom of kruid, de smalste vogelveer. Gedenk mijn loflied, evenals mijn strijd. Gedenk in uw ontfermen mijn credo dagelijks herhaald, dat al wat leeft, slechts leeft door u. Al wat beweegt, beweegt door u. Levende God, eeuwige nu. Tot besluit het gedicht aan mijn vrouw. Dat werd geschreven in september 1968. En een paar verzen uit de reeks In Memoriam ontstaan in november van datzelfde jaar. Aan mijn vrouw. September 24 jaar geleden. Het inferno van den haat brak los en joeg de vlucht en mij steeds verder buiten schot. Jij bleef ter plaats. Had men ook niet gezegd dat vrouw en woning zouden veilig zijn? Nou was de tweede dagreis afgelegd, of ik vernam, er werd geplunderd ginds, er werd verwoest, je vrouw ontsprong de dans. En naderhand, zij houdt zich dapper, vecht om elke breizel van het oud geluk. Hoe je gevochten hebt, met hoeveel moed, trots zoveel bitternis,
weet enkel God geheel en al. September 24 jaar geleden. Uit flarde van berichten is toen in mij het beeld ontstaan dat nimmer zal vervagen. Je bent terug in het lege stolen huis en starend voor je heen, angstig gedoken, zie je de kommer die jouw lot zal zijn, gelijk een berg daar schuiven naar je toe. Je richt je op en zelf met vaste stap treed je nu het grauwe, steile tegemoet, bereid omhoog te klimmen tot de top. O daad van het vrouwenhart, jouw eigen daad, waardoor mijn kampendarbeid heeft gekregen zulk schoon vervolg. Uit In Memoriam. Dicht bij de plaats waar je rust onderdaart, staat in een wei te grazen een klein zwart paard. Plots rent het wild de weide rond. Het rommelslag der hoeven op de grond verzelt een eind mijn gang tot jou, geliefde dode, breekt even plotseling af als hij begon. En in de stilte verneem ik straks, zo het murmelen van een bron, je laatste fluisterwoorden. Wat zal je doen als ik er niet meer ben? Je bent er nog, je zult er immer zijn. Glans van je ogen blijft vastgehecht aan alle dingen rondom mij. De warmte van je handen word ik gewaar op stoelleuning en tafelblad. Je bent licht in het licht en schaduw in de schaduw. Uit de kom met water verschijnt mij je aangezicht, zacht als een bloem. Uit het spiegelglas buigt het bezorgd zich naar me toe. Van kamer tot kamer zet ik mijn voet in het spoor van je voeten. Wat anderen in eender omstandigheden hebben gevoeld en gezegd, ik voel en zeg het op mijn manier. Wijl je ginder woont, woon je tevens hier.